Zag demo taal? Roger, Sardema. Hawk Tower, you can proceed inbound voor die demo. Proceed inbound, Hawk. Viper holding on the... She's been in the Air Force for 12 years. Mike 465. Zo'n vliegtuig dat echt op de tekentafel door iemand is ontworpen. Confirming Happy Metro. Je ziet ook die prachtige Hawk, fake it first to the left. die Nederland ook heel bekend Ja, report fake it, please. geweest. We hebben er heel veel gehad van de Hawker Hawk. Robert 15 Tower, go ahead. Flap 1, go.